waarom ga je daarmee aan de slag? Waarom niet gewoon met een biologische aardappel of zo? Ook wat diversiteit. Dus we hebben heel veel bekende spullen staan. Broccoli, boerenkool. Dat zijn van die kolen die mensen al kennen. Preien, rode bieten, noem het maar op. Heel veel bekende groenten. Maar als je iedere week een hele doos met groenten krijgt, is het jammer als het elke week hetzelfde is. Dus we willen af en toe aan de pakkethouders iets bijzonders geven. Kun je als groenteboer ook met de rest van de plant nog iets doen? Dat prachtige blad, dat zijdeachtige blad, kun je daar nog iets mee? Wij doen er niks mee. We composteren alles. Kijk. Dus wat overblijft, blijft in onze kringloop. En we maken er compost van en daarmee bemesten we de bedden van het jaar erop weer. Hoe ver loopt die groenteboerderij van jullie eigenlijk door? Je ziet het einde al. Ik heb je verteld, het is een kleine schaal. Dus je ziet daar de poort en daar houdt het op. Oké. Ja, we verbouwen groenten echt op 1 hectare. En qua schaal houdt het dan eigenlijk al na een hectare op wat je aankwam met de hand. Wat zie ik daarachter nog dan? Nou, daarachter zie je dus andere landbouwsystemen, maar daar zijn wij niet mee gemoeid. Oké. Maar dat wordt bestierd door de boerderij waarvan we pachten. Dat is boerderij Leuker. En dat is best wel leuk. Misschien What's in a name? Verhaaltje hoe dat allemaal samenkomt. Het is eigenlijk het hele trein is een voormalig melkveebedrijf. Zoals veel boeren in Nederland dat hebben gehad. Melkvee houden. En de boerenzoon die dat bedrijf wilde gaan overnemen, die heeft bij het overnemen van het bedrijf bedacht, ik ga het op een hele andere manier aanpakken en duurzame landbouwsystemen op het bedrijf opstarten, om hopelijk het bedrijf in transitie te brengen en door de jaren heen een toekomstbestendiger bedrijf te worden. En dat heeft hij gedaan door onder andere een voedselbos aan te planten. Hij heeft een agroforestry rijenteeltsysteem aangelegd. Namen die niks zeggen, maar dat is eigenlijk dat je voedsel verbouwt in samenwerking met bomen. Dus dat je bomen tussen je akkers hebt staan. Nou, die hebben allemaal weer positieve effecten voor je dat teelt. heb ik al eens een keer meegemaakt in een wijngaard in het zuiden van Limburg. Die gebruikte bomen als ondersteuning van zijn wijnranken. Ja, agroforestry is dat. En die, allemaal systemen. Had je niet gedacht dat ik zou weten wat dat is? Ja, dat vind ik netjes. Ja, dat is wel knap. Ja, dat krijg je als je ook een natuurprogramma maakt nog bij L1. Want is dit een natuurprogramma? Ja, ik heb geen idee wie jullie zijn. Jij vraagt aan mij wie ben je. Maar zal ik het even snel uitleggen? Zit ik alvast rond? Doe ik normaal nooit hoor. Gratis rondleiding weggeven. Nou de rekening zien we dan wel verschijnen. Die leg ik dan wel bij mijn baas op het bureau. Nee, wij maken een programma dat heet Onderweg. Op zijn onderweg. Hè? Ja. En wij rijden spontaan door de provincie, dat doen we al 10 jaar. Ja. En dan bij de 3000 afleveringen. En als we ergens een trigger zien, dan gaan we daarop af met draaiende camera. Nou, dat heb je wel gemerkt. Spontaner kan namelijk niet. Nee. En dan nemen we 11 minuten op. Oké. We zitten nu al in aflevering 2. Hoeveel minuten hebben we nog? Even kijken, nog 6. Daar knippen we niet meer in, omdat we graag eerlijke televisie maken. Zo. En dat levert de meest leuke dingen op. Dus jij bent verrast, maar ik ben ook verrast. Super grappig, ja. Bijzonder. Ik wil ook nog even in jouw kast kijken. Kom mee, ja. 6 minuten, de tijd tikt. Nou, ja, bijzonder hoor. Nee, maar dan snap je ook waarom ik enthousiast ben. Want, jongens. Dit is de kas, ja. Oh, dat is leuk. De warme gewassen. Je zou het niet denken, watermeloen. Groeit gewoon in Limburg. Ik dacht, het is een voetbal die hier binnen is gerold. Nee, ja, alle gewassen die wat extra warmte nodig hebben. Tomaten, aubergines, paprika's. En dat staat allemaal... Oh, wacht eens even. Basilicum. Ja, het begint een beetje aan het einde van zijn leven te komen, maar verder staat het heel mooi bij. We zijn blij met hoe de kasteelt is gegaan dit jaar. En die bloemetjes die zijn dan ook voor bestuivers te lokken? Ook, ja, ze hebben dubbele functie. Ook omdat ze er mooi uitzien. Ik vind het ook leuk om in een mooie omgeving te werken. Maar ze lokken inderdaad bestuivers, die dan weer ook de tomatenbloempjes bestuiven. En het zijn Afrikaantjes en die bestrijden, die hebben een werking op aaltjes in de bodem. Ja. Dus dat is ook weer een manier om het biologisch
allemaal net wat een gezonder systeem te behouden. Ja, en je krijgt natuurlijk leuke beestjes binnen, hè? Heel veel. Heb je hem al gezien, Mitch? Pal Nee. achter dik in het hutje, jong. Ja, ja, prachtig. Oh. Nou, is 1 vlinder, maar als je... Ja, het is nu een winderige dag. Op een zonnige, windstille dag zitten er ook genoeg koolwitjes hier. Die genieten mee van de palmkool en de bloemkolen, de broccoli. Dus ja, heb je er allemaal bij. Jullie hebben hard gewerkt, man. Bedankt. Ja, het is echt superleuk dat In een jaartje tijd zoiets uit de grond... Ja, ik ben er ook echt super blij mee. Een jaar geleden was het nog... Het was een akker voor hennepvezel, een jaar geleden. Dus toen we hier naartoe verhuisden in... wat was het? Dat was dus begin oktober. Toen werd net de hennepvezel geoogst hier. Oké. Toen wisten we al wel, we gaan hier starten. Toen liepen we weer elke keer langs van... daar moet het gaan gebeuren. Ja, nou, maar nu geloof ik er wel En nu in. ben je dan bijna een jaar verder. Is het wat je verwacht had? Of is het wat je gehoopt had? Of is het een combinatie van die twee? Het is een combinatie van die twee. Het is misschien nog wel beter dan we verwacht hadden. Ja, we hadden iets meer tegenslagen verwacht. En het spannendste is hoe gaat het met afzet. En een beetje betrokkenheid in zo'n gemeenschap. Zitten mensen daar wel op te wachten? Dat je een kratje groente komt ophalen iedere week. En dat is, tot nu toe loopt het echt supergoed. Ja? We hebben heel veel klanten die zijn, voor zover wij weten, ja, echt heel blij met de pakketten die we maken. Dus het dorp heeft jullie wel omarmd? Nou, het dorp is nog breed om te zeggen, maar de klanten die we hebben wel. Dus dat is echt leuk. Ja. En komen ze echt uit de buurt of komen ze ook van verder weg? Nee, we zetten echt alleen lokaal af. Dus het verste weg is eigenlijk Roermond. En dat is 10 minuutjes rijden. Maar is dat niet eigenlijk ook de gedachte van die nieuwe vorm van boeren? Echt alles lokaal, ook afzetten? Zeker, ja. Niet naar de grote supermarkt? Nee, ja, het leuke is, in de boerderijwinkel die we net gezien hebben, worden de kratten afgehaald. Nou, daar parkeren mensen dan een auto of fiets daar op de parkeerplaats. En de helft loopt altijd nog even een rondjes over het trein van even kijken hoe het erbij staat. Dan zien ze de preien staan, dan zien ze als het goed is een paar gaten in het veld staan. En dat zijn de preien die in het kratje liggen. Dus dat is zo leuk. Verser kan ook niet? Nou ja, verse kan niet, maar mensen krijgen ook echt een idee erbij van, oh ja, nu, zoals een dag als vandaag, het is weer iets herfstachtiger. En pakkethouders die zien als het goed is van, oh ja, de tomatenplanten, die zien er eigenlijk niet meer zo groen en levendig uit als een maand geleden. Dus als die nou vrijdag hier door de kas heen lopen, zien ze van, oh ja, de tomaten, daar zit een einde aan te komen. We moeten er nog even van genieten, nu moet je er eentje proeven trouwens. Nog even graag. nog even van genieten nu het kan. Krijg je ook zoet. Zoet en sappig, zoetsappig. Mooi. Krijg je ook veel adviezen van klanten, mensen die bijvoorbeeld boer zijn geweest of tuinder of... Zeker, ja. Je hebt zoveel dingen staan, dus iedereen heeft er een eigen idee over. Dat is ook prima, dat is ook leuk. Vaak leren we er ook wat van. Dus dat proberen we allemaal te omarmen. Ja. Mooi. Zeker. Waar zijn jullie over een jaar, denk je? Nog op deze akker. Ja, dan staan we nog op de groentegaard. Dan is het iets uitgebreid weer. Dan hebben we denk ik nog efficiëntere teelt. We willen er steeds naartoe werken dat we goed gebruik maken van onze landbouwgrond. Dus we willen steeds toch binnen het natuur-inclusieve systeem wat we hebben. Want we gebruiken helemaal geen chemie, geen bestrijdingsmiddelen enzovoort. Binnen dat systeem willen we hoge productie halen. En dat gaan we hard aan bouwen komend jaar. Mag ik dan zeggen dat wetende dat jullie helemaal geen chemische spullen of wat dan ook gebruiken, dat het er heel mooi uitziet allemaal? Bedankt, ja. Super. Maar dat is ook wel opletten geblazen. Ja. Alles goed in de gaten houden. Dus je bent ook een soort van plantenpolitie ben je. Absoluut, ja. Elke dag begint met een rondje lopen. Even wat dingetjes snacken, kijken hoe het erbij staat en observeren. Maar dat maakt het zo leuk, dat is toch fantastisch. Dat is gewoon eigenlijk, dat is heel erg, moet je eigenlijk niet zeggen, maar het is ook gewoon echt een beetje hobby dit hoor. Wel heel veel werken, maar ik vind het zo leuk, dus dan
Ja, Nou, kunnen we elkaar de hand schudden, want wij hebben ook min of meer van ons werk onze hobby gemaakt en andersom. Dus nou ja, als je hier niet vrolijk van wordt, dan weet ik het niet meer. Nee, geweldig. Ja, nee, leuk. 3000 afleveringen. Niet te geloven. Ja. En hebben jullie die allemaal gedaan? Ja, nou ja. Als je of wisselt de meneer in het beeld? Nee, we zijn 2 van de 3 zijn inmiddels iets grijzer geworden van het team. Maar gelukkig hebben we jonge aanwas, hè Mitch? Ja, zeker. Ja. Oh, ja. Die kan nog wel een paar jaar mee. En wij misschien ook. Krakende wagens piepen er langs, hè? Nee? Ja. Piepende wagens lopen er langs. Zoiets. Ja. Fantastisch. En waar wordt het uitgezonden? Op L1, de Limburgse TV. Oh, echt? Oké.